Yo mis, Jarask hier en welkom bij weer een nieuwe Try or Die Challenge hier op mijn kanaal Ras Gaming. Natuurlijk had de vorige aflevering weer de 3000 likes behaald, dus heel erg bedankt daarvoor. Wat we in deze aflevering gaan opeten, dat zijn de enige echte Dentasticks van Pedigree, zoals je hier kan zien. Een mooie merk. Oh, reclame! Reclame! Nee joh, grapje. Dentasticks, deze sticks die zijn er natuurlijk voor honden en die zijn er voor dat hun tanden worden schoongemaakt op een of andere rare manier. Dus het leuke gaat worden, deze dingen zijn keihard, ook echt keihard. Dus ik hoop dat ik er doorheen kan bijten. Bij elke dent neem ik een stukje. Ik heb er hier al een liggen. Oeh, niet op de grond laten vallen. Hier ligt er een. Het is gewoon een echte dentastick zoals je kan zien. Hij breekt niet zomaar. Hij buigt. En volgens mij zit een soort van rubber of zo. Alleen dan natuurlijk in de vorm van eten. Dus ik hoop dat ik niet te vaak dood ga. Ik kan het ook niet doorbijten zoals ik kan zien, maar ik ga wel mijn best doen. Oké, we gaan ons best doen. Potje is al begonnen. Zijn er 2 seconden te laat. Oh nee, wat een ramp, manieus. En we moeten gewoon doorgaan, want het is Gun Game op map Sovereign. Dus kom erop. Ja, jou laat ik lopen, vriend. Ik hoor er hier eentje in mijn rug, dus waar ga je naartoe, maat? Ik loop achter je aan. Hij komt sowieso hier natuurlijk. Kijk, daar loopt hij. Ik laat hem nog even lopen en are you kidding me? Are you kidding me? Waar is die vent naartoe? Are you fucking kidding me? Oh, die vent was slim. Hoe ga ik dit doen? Wacht. Oh. Nee. Oh man. Ik kan het. Oh, motherfucker. Ik hoorde je. Oh. Dit is. Weet je nog die Try or Die Challenge die ik had gedaan met die soort van dropsnoepjes? Nou, dan kan je 1 ding garanderen. Oh my god, deze dingen zijn nog viezer dan dropsnoepjes. Kijk, ik bijt maar echt een super. En ik heb een super klein stukje eraf, want ik krijg er niet meer af. Maar alsnog is het zo goor, jongen. Dit is niet normaal. Wacht, even in het hoekje gaan staan. Wacht, wacht heel even hoor. Ik moet even hier gaan liggen, want anders ga ik zo meteen weer dood. Oké. Okay. Weer een heel klein stukje eraf, maar maakt niet uit hoe klein het stukje is. Het is echt kapot vies. Zo, jongen. Al die honden shit, die proeft hetzelfde, man. Maakt niet uit of je een dentastick hebt of een fucking dropsnoepje. Het proeft allemaal gewoon naar pure kak. Dankjewel. Nee, motherfucker, ik hoorde je, maar ik dacht dat ik beneden liep, man. Wacht, ik moet hier even gaan liggen. Oh, ik heb gewoon tranen in mijn ogen houden. Dit is echt heel vies. Mijn mond staat hier naast me te kwijlen. Weer een klein stukje. Kijk, met 3 kantjes nu. 1, 2, 3. Ik moet zo meteen nog het 4e kantje als ik nog een keer dood ga. Ik heb sowieso kaart verloren, jongens. Ik zweer het je. Ja, kom maar nog een keer, joh. Het boeit me ook geen hele zak meer, maat. Ah, deze was niet zo vies. Oké, hij is nu vies. Alle 4 de hoekjes zijn eraf. Het is echt heel weinig wat ik in mijn mond doe, maar het is meer dan genoeg om die fucking gore smaak in mijn bek te krijgen. Want ik krijg er ook niet meer vanaf. Want het ding is serieus keihard, man. Dit is echt heel vies. Oh my god. Ik heb nog een kill ook, dankjewel. Gadverdamme, jongen. Mond is het serieus namens de kwijlen hier, oh. Mag ik ook een stukje? Is van mij zoiets. Mijn dentastick. Ik mag hem zo meteen wel hebben. Okay, alsjeblieft, laat me niet meer doodgaan. Laat die vent maar het potje winnen of zo. Oh, 1 kogel. Wat een geluk. Holy fuck. Dat was 1 kogel, ouwe. Oké, okay, we zitten op een 5-streak. Oké, okay, kutzooi. Nee, nee, nee. Nu moet ik weg. Oh! What? Are you kidding me? Hij zit in die hoek. Hij zit in die hoek. Oh my god. We gaan nog even hem sandwich hier aan het einde van dit potje. Met dikke, dikke geluk. Maar dat boeit me geen ene zak. Nog een kill. Die is gekillstealed. Fuck, daar loopt er hier dus nog een. Dankjewel. Achter me loopt er ook een. Maar ik weet niet of er hier nog een spant. Nee dus. Oh my god. We kunnen nog winnen ook, ouwe. Opeens zit het op een 10 streak hier, oh. Oh, fuck my life. Ik bijt nu de bovenkant eraf. Als het gaat lukken. Ah. Nee. De stuk was veel te groot.
godverdomme. Dit, echt waar, hoe kan een hond dit eten, man? Nou, kill me niet nog een keer, hoor. Fuck, nou, my fucking god. Alsjeblieft, laat het potje afgelopen zijn. Oh, ik spuug het zo uit, volgens mij. Maak even die laatste kill, maat. Ah, nee. Dit stuk was veel te groot. Are you fucking kidding me? Ik kan beter even op de grond blijven liggen, denk ik. Dit is niet meer normaal. Dit is zo fucking goor, jongen. Maak alsjeblieft nou die final fucking kill! Oké, nog een keer. Kijk, het begin is die... erg, maar... als je eenmaal hem door hebt gebeten, zeg maar, dan komt die vieze, gore kutsmaak ertussen. En dankjewel dat het boekje erop zit. Ik heb verloren. Ah! What the fuck is dit voor kill? Oké, maar gewoon 20.000 keer mis. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Ik ga dit stuk even afbreken en aan mijn hond geven. Want ik hoef dat echt niet, man. Gadverdamme, ik heb dit eraf gebeten. Het is heel erg weinig. Maar die smaak die zit gewoon echt nu in mijn bek als een neten, man. Gadverdamme. Zou je nog eens leuk aan je vrienden willen geven? Geef hem een fucking dental stick. Zeg dat het gewoon een snoepje is of zo. Alsjeblieft, Zoe. Want dit is echt... oh, ik had vorige keer die dropsnoepjes gegeten van mijn hond. Die waren vies. Het proefde ongeveer hetzelfde. Maar die nasmaak, jongen. Gadverdamme. Ik heb nu nog gewoon steeds in mijn bek zitten. Anyway... ik ga denk ik mijn tanden even poetsen, want het zit allemaal tussen mijn tanden, want het komt natuurlijk omdat dental sticks zijn. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze challenge, als je hebt genoten, geef een duimpje omhoog. En ik hoop jullie volgende week zondag weer te gaan zien bij een andere challenge, dus tot en met volgende week, of natuurlijk bij een andere video, mensen. Bye bye. Het zit serieus tussen mijn tanden, man.